Stel je nu voor dat ik nu hier in de studio... Zie, eng. Nee, Jonas durft niet. Ik meen het. Hè. Ik word hier aan betand van. Ik ga weg, hè. Ik ben weg, hè. Waar is dat podium hier? Die smeelap is zo'n nachtkijk. Laat me gerust, hè. Echt, ik ben weg. Ik meen het, hè. Zijn jullie nu al bang? Zijn jullie al bang? Nee, ik ben niet bang. Oké, doe het licht maar even aan. Doe het licht maar even aan. Kom maar. Dat is toch... Nee, maar echt waar. Dat mogen we niet, echt niet doen. Hallo, Kom. Dat mogen we niet doen. Maar nee, maar dat zou ik toch nooit doen? Dan zet u terug. Maar nu weet ik wel dat Kobe niet mijn type is, want ik wil natuurlijk wel een man die mij beschermt en niet wegloopt. Allee, Kobe. Oké, Kobe, zet u even terug in de zetel. Zet je dicht tegen elkaar. Ook eens doorkijken. Nee, tuurlijk niet. Gaat het gaan? Ja. Oké, we Ik wil je hand vasthouden. Oh ja, nu Ja, elkaar vast. We houden het licht gewoon aan. Oké? Nou, dan hoeft dat niet, hè? Of niet? Oh, ik word echt niet leuk, dit. Dat is niet leuk. Van Geel, ik meen het, hè, maat. Er is er iemand. Er is er iemand achter ons, hè. Maar dat vind ik wel... Ga weg! Oh my god, wie ben jij? Nee, maar dat is zo'n zombie en zo, dat is het minder. Maar zo, dat verschieten zelf vinden vervelend. Ja, oké, nee. Geen paniek. Het licht blijft gewoon aan. Of niet? Godverdomme, hè. Ik ben weg, hè. Oké, doe het maar gewoon aan. Eeuw, is dat een echte? Hè? Oh, het is een echte. Oh nee, dat vind ik wel een beetje... Oh, dit is een echte spin. Oh, jongens, nee. Nee, mannetjes, nee, dit vind ik een echte spin. Ah. Nee, Oh. rot op. Nee, dat vind ik niet fijn. Vind jij dat fijn? Nee. Ik zal je beschermen, Josje. Geen paniek, Kobe. Ik doe, geen paniek. Zet je rustig Nee, neer. maar Josje vindt dat niet leuk. Bescherm. Zet jullie rustig neer. Kom, schat. Maar als ik... Man, nee. Jongen. Josje, ik kan toch niks doen, zeg. Jongen, dat gaat er weer uit. Nee, maar van die beesten vind ik het wel Nee, niet... Nee, maar nu, ik vertrouw jou niet Ik ga meer. niks doen. Ik ga echt niks doen. Nee, maar doe dat ding dan af. Maar nee, ik ga... Oké, is goed. Geef het aan mij. Wat? Geef het aan mij. Nee. Jawel. Dat is voor mij. Oké, het is goed. Oké. Werkt dat? Nee, dat gaat niet. Nee, dat gaat niet. Licht uit. Nee, dat Ja. mag je niet doen. Zeg, hey. Geef die terug. Josje. Ja, licht maar uit. Doe het licht maar uit. Zeg, heb jij dat al eens geprobeerd? Ja, James, dat stoffer is James. James, waar ben je? James? Ah ja, James is er niet. Jongen, als Karen hier was, had ze je al helemaal kort en klein geslagen, Ja, denk is ik. er niet. Kom, zet jullie gewoon even terug. Nee, maar die spin vind ik niet chill. Maar nee, maar zet je gewoon Had ik even dat- terug. Maar dat meisje heeft angst. Stop ermee. Het is Oké, niet leuk. ik beloof je, als je gaat zitten, doe ik ze weg. Ik Ja. beloof het. Oh, jij bent echt een beetje... Nee, maar ik beloof het echt waar. Iedereen heeft het gezien. Ik Of zweer een, het. Ga Op de jij kop links van mijn zitten. moeder. Ga jij daar zitten. Ik ga ze gewoon heel even wegzetten nu. Het is ook... Gert, Godverdomme, ik klootzak, hè. Oh, Ach, jongen, gekke Gerrit. oh jongens, het licht aandoen. Nee. Nu moeten even het licht aan. Oh. Dan moeten we Oh, heel hinderlijk even... dit. Josje, zet u even... En ik heel stoer, nee, ik ben nooit bang. Oké, ja, we gaan ze even... Oh, wacht even, Josje, zet u maar even... Dat is leeg, of wat? Ja. Slim in zijn mond. Oh, ja. Iemand zit aan mijn hoofd. Nee, maar iemand zit aan mijn hoofd, joh. Nee, jongens, doe het licht terug aan. Doe Zeg dat fucking alsjeblieft. licht aan. James, Ja. flauw. Hé, maar wacht. Dit is toch echt flauw. Nee, maar dit vind ik... Hey, maar nu we toch zo zitten, maar het licht misschien toch nog even... Nee.